Mooie, nou, mooie pier daar. Het lijkt een beetje op Vlissingen. Ja. Maar het is het toch mooi niet. We staan onder de Zeelandbrug. Ja, het regent en we zochten een droge plek om toch nog even een vlogje te doen over de sneeuwgors. Ja, en natuurlijk was die zwarte rood staat hier er even ervoor al ook wel mooi, hè? Prachtig, ja. Als die wegvloog, dan zag je die kleuren zo. Ja. Wit, grijs, rood. Gisteren was ik met Sjaak in de buitenhaven van Vlissingen. En we zagen niet veel. Maar opeens zagen we daar een zwarte rood staart. Ik zag Sjaak als eerste, een mannetje. Prachtig zwart. Die rode staart. En nog een witte streep in de flank. Het stak heel mooi af in het licht. En even later, en dat was wel het hoogtepunt van de dag, hipte daar een sneeuwgors voorbij. Langs het randje. Hij was op zoek naar voedsel. Streek neer in een struikje. Ja, we noemen het een struikje, maar het is volgens mij gewoon een verdorde plant. En daar begon hij zaadjes te eten. Die sneeuwgors. Ja, dat was mooi. Prachtig. Zeker toen ik hem zo over zag vliegen. Hij vloog over het water. Nou, toen dacht ik dat ik hem wel kwijt was. Ja, ik zag hem in de kant gaan. Ik wist niet precies waar. Zo zie je maar weer. Sneeuwgorsen kun je langs de hele kust zien. Ook in Zeeland. Zelfs in een haven als die van Vlissingen. En ze duiken dan op het pad. Taluut, een beetje rotsachtig. Op de vloedlijn. Waar allerlei aanspoelsel ligt. Waar ze voedsel in zoeken en vinden. Zaadjes vooral. De volgende keer gaan we weer terug naar Vlissingen, maar dan voor de grote burgemeester. Ja, die hebben we weer gemist. Maar ja, we hadden die prachtige sneeuwhoorn natuurlijk. En een paar alken, zeekoetjes. Ja, precies. De buitenhaven bij Vlissingen en ook de binnenhaven van Vlissingen zijn echt aanraders om ons te bezoeken. We waren er vanmiddag en we zagen daar de sneeuwhoorn, de zwarte roodstaart, zeekoet, alk. Drieteentje. Drieteen strandloper. Ik heb er ook nog een wulp en een schol extra gefilmd. Nou ja. De kleine alk was gemeld, maar die hebben we niet gevonden. Nee, nou ja. En we hoorden ook nog dat er grote zeeënden voorbij zwommen vanochtend. Dat was een mooi plekje, Sjaak. Dat is een bijzondere plek zo op zo'n haven. Ja, ik vind het wel mooi, ja. Ja. Prachtig.